Nieuwe school uitkiezen is een grotere uitdaging dit jaar. Het is woensdag 10 februari. Dit is Zeeland Nu. Schoolkeuze noodgedwongen nu digitaal gemaakt. Winkels na wekenlange sluiting deels open. En behalve schaatsen kan er ook worden gesnowkite. Goedenavond. Hoe kies je als basisschoolleerling een middelbare school? Normaal gebeurt dat aan de hand van het bezoeken van verschillende open dagen. Maar die zitten er dit jaar niet in. Dus moeten groep 8'ers deze keuze nu op afstand maken. En met behulp van virtuele open dagen. Hallo iedereen, beste leerlingen van groep 8. Mijn naam is Chris Dreves, ik ben de teamleider brugklas op het Lodewijk College en ik heet jullie van harte welkom op onze school. Van live talkshows tot een 360-graden tour. Middelbare scholen halen alles uit de kast om toekomstige leerlingen op een digitale manier warm te maken voor hun school. We hebben gekozen voor een digitaal open dag moment. Dus we doen dat in samenwerking ook met de basisscholen. En een onderdeel daarvan is zo'n 360-graden tour om de school eigenlijk in beeld te krijgen. We hebben ook aan leerlingen gevraagd om vlogs te maken, om de vakken in beeld te brengen. We hebben sowieso 2 live momenten nog. We hebben nog een soort inbelmoment. Dus onze docenten die gaan inbellen met de basisschoolleerlingen, zodat ze allerlei vragen kunnen stellen. Wanneer word je uit de klas gestuurd? Ahmed, dat zijn de belangrijkste vragen. Ik snap het hoor. Wanneer word je uit de klas gestuurd als je je misdraagt? Als de leerlingen niet naar de middelbare school kunnen komen, dan komt de middelbare school gewoon naar de leerlingen toe. Op de Zeeuws-Vlaamse basisscholen kijken de leerlingen van groep 8 gezamenlijk naar de open dag, zoals hier op de statie in Sas van Gent. Ik vond het wel leuk en wel tof omdat wij natuurlijk niet naar die school konden, dat ze wel gewoon een video hebben gemaakt, waardoor wij alsnog konden zien hoe het Lodewijk eruit ziet. Ik vond het wel handig, maar ook weer niet, want je kan niet in het echt zien. Ik was wel benieuwd hoe het van binnen was en het leek me wel een leuke school. Ik vond het interessant, maar ook weer raar. Want als je gewoon er naartoe gaat, dan onthoud je ook soms dingen beter. Want hoe belangrijk is een open dag dan voor een groep 8 leerling? Nou, dan zie je ook waar je naartoe gaat en hoe de klaslokalen eruit zien en dan weet je ook een beetje de weg. Is het minder spannend als je voor het eerst gaat? Ja. Je kan op de banners klikken om meer informatie te krijgen. Het Lodewijk College hoopt dat de leerlingen zo toch een goed beeld van de school hebben kunnen krijgen. Zelf vinden ze het ook jammer dat ze de leerlingen niet op school kunnen ontvangen. De echte sfeer, dat rondlopen van een open dag, dat is natuurlijk echt iets unieks. Dat maakt ook heel erg, de mensen op de school zelf maken die sfeer ook heel erg. Hoewel ik wel denk dat we er met al het beeldmateriaal heel erg in slagen om toch een goed beeld van de school te brengen, zal ik zeker de gezelligheid en de gesprekken ook met ouders en leerlingen missen. Ja. De meeste middelbare scholen houden online hun open dag, net als het Lodewijk College. Maar een aantal scholen hoopt hem nog echt op school te kunnen organiseren. En dat hopen ze dan te doen in maart. De vrouw die gisteren is aangehouden in verband met de vermissing van Ishelle van de Velde uit Oostburg blijft tot zeker eind deze week vastzitten. Dan wordt ze voorgeleid aan de rechtercommissaris. De politie heeft gisteren zowel de woning van de verdachte in Aardenburg als haar winkel in Oostburg doorzocht. Maar of daar ook iets is gevonden, maakt de politie niet bekend. Ishelle van de Velde verdween half december en sindsdien ontbreekt ieder spoor van haar. Of er sprake is van een misdrijf of van een vrijwillige verdwijning is nog niks bekend. Ik ga even voor je kijken alvast. Ik wil wel vast even doornemen. Zocht je ook iets van een leuke spijkerbroek misschien? Niet lekker op je gemakje winkelen, maar bestellen en vervolgens aan de deur afhalen. Vanaf vandaag is dat de nieuwe manier om van shoppen bij niet-cruciale winkels. En dat is best even schakelen voor de ondernemers. Zo. We maken opzichtboxen, we gaan live op Instagram en Facebook. Eigenlijk alle dingen die we normaal niet deden, hebben we ons eigen gemaakt. En zeker zal er wel eens misschien een keer een foutje in zitten. Maar we doen het wel. Als jij je gegevens stuurt, dan spreken we een tijdslot af tussen 3 en 5 of tussen 11 en 1. Ik heb 33 jaar de zaak, de winkels. En het zijn onze kindjes. En ondernemen is eigenlijk zeg maar altijd zo. Hè? Diepe dalen, hoogtepunten. En die hebben we altijd overwonnen, dus deze gaan we ook overwinnen. Al is dit wel een hele pittige. Doe lekker passen en laat weten of je van een item verliefd bent. En we horen het wel. Veel pasplezier. Ja? Joe, dank je. Hoi. Het treinverkeer tussen Middelburg en Goes lag vanmiddag enkele uren plat. Oorzaak was een aanrijding tussen een trein en een auto op een spoorwegovergang bij Seer Arendskerke.
De auto stond om onduidelijke reden stil op de overgang. De inzittenden van de auto bleven ongedeerd. Snowboarden vanaf de dijk en langlaufen over de polderwegen. We hebben het de afgelopen dagen allemaal al voorbij zien komen. Maar daar kan nu nog een sport aan worden toegevoegd. Snowkiten op het boerenland. Ik vind op het water leuker, maar het is, dat we het niet zo vaak kunnen doen maakt het juist nu alweer ook heel erg leuk. Dus ik zou niet per se willen kiezen, maar het is gewoon een mooie gelegenheid nu. Het had iets meer wind mogen zijn, dan was het iets makkelijker geweest. Maar het was net om te doen, zal ik maar zeggen. Is het nou leuker dan op het water? Het heeft allebei zo zijn charme. Hier heb je natuurlijk geen golven of zo of wat dan ook, dus je kan rustig blijven staan. Ja, en het is wel mooi, deze prachtige omgeving, zonnetje. En gaan. De snowkiters hier hebben trouwens toestemming van de boer om van zijn land gebruik te maken. Dus over schade aan de gewassen hoeven we ons geen zorgen te maken. Irene Geluk uit Zierikzee zei vorig jaar haar baan op om met haar passie aan de slag te gaan. Een winkel met brokante spullen. En haar baan was niet het enige wat ze daarvoor opofferde. Dat was de woonkamer inderdaad. Ja, met gezin ook overlegd van is het goed als we de woonkamer opofferen als winkel. En vond iedereen eigenlijk wel een heel leuk plan. Toen van dan gaan we het doen. De passie van Irene Geluk is al lang geen simpele hobby meer. Sinds begin vorig jaar heeft ze van de voorkant van haar huis in Zierikzee een winkel gemaakt. Een winkel met brokante spullen die ze zelf bij elkaar speurt en opknapt. Hoe unieker, hoe beter. Een van haar laatste aanwinsten is deze bakkerskar. Het komt uit een oude kloosterkeuken in een nonnenklooster uit België. En dat vind ik gewoon unieke stukken om te bemachtigen. De liefde voor brokante spullen begon een paar jaar geleden, toen ze nog in Brussel woonde. Daar struinde ze de vele antiekmarkten af. Iets wat ze nog steeds graag doet, vaak in België. Ja, 's morgens vroeg op, 's nachts eigenlijk. En dan om 5 uur gewoon op een markt staan met je zaklamp en dan kijken wat er is. Ja, je moet natuurlijk niet laten zien dat je iets heel graag wil. En ik probeer ook altijd mijn oudste kleren aan te doen. Ik moet ook niet te luxe eruit zien. Dan denk je van, die kan het wel betalen, dus dat drijft de prijs op. De markten zijn er momenteel niet en ook klanten kan ze niet ontvangen in de winkel. Allemaal vanwege de coronamaatregelen natuurlijk. Toch staat de handel niet helemaal stil. Online wordt er gelukkig nog wel iets verkocht. Ze komt de quarantainetijd dus wel door. Ook omdat er in het schuurtje nog genoeg oude spullen staan die wachten op een opknapbeurt. De woonkamer hebben jullie al opgegeven? Ja. Wat wordt het volgende? Nou, ik zou het nog heel leuk vinden om een bed and breakfast te beginnen. Dus of toch nog iets uit te bouwen aan het huis. En dan in te richten met spullen van Huis van Geluk. Wat uiteraard te koop is. Dus dan kunnen de gasten het ook ervaren, de spullen, en dan mee naar huis nemen. Er mag wel wat meer aandacht worden besteed aan de thuiszorgmedewerkers, vinden de instellingen voor thuiszorg in Zeeland. Eline Metske is een van de vele thuiszorgmedewerkers en is een blog gestart waarin ze haar belevenissen deelt. Als de corona uitbreekt en de eenzaamheid toeslaat, raakt haar dat diep. De laatste aantal keren dat ik haar zie, huilt ze hartverscheurend, omdat ze zo eenzaam is en nergens heen kan. Eline Metske uit Tolen werkt als wijkverpleegkundige bij Alevo. Ze begon met haar blog om mensen te laten zien wat een wijkverpleegkundige allemaal meemaakt. En ook een beetje om nieuwe collega's te werven. Het is spontaan ontstaan. Ik kwam uit een hele drukke avonddienst waarvan alles was gebeurd. Onderweg naar huis weer terug moeten draaien om een cliënt die gevallen was. 's Nachts laat thuis, volgende ochtend een dienst bij iemand die dement was. Die alle medicijnen door de wc had gespoeld. Dat ik dacht, wat een baan heb ik. Hier moet ik wat mee. Want niemand weet dit, misschien. En niemand, als ik er wat over ga schrijven, denken mensen, oh echt, is dat wijkzorg? Eline houdt van haar baan. Het werk is wezenlijk, puur. Het is soms een wond die geneest en dat je een feestje viert. Maar het is ook een feestje aan een sterfbed. Een feestje aan het sterfbed, wat bedoel je daarmee? Iemand op een sterfbed heeft niks meer te verliezen. Het hardst gelachen wordt er op het sterfbed.
Het hardst gehuild ook. Maar gewoon omdat je niks meer te verliezen hebt en het mag zijn zoals het is. En je mag zijn wie je bent als degene die gaat overlijden, maar ik ook. Want we hoeven echt niet meer net te doen alsof. Ja, dat is een feestje. Nu zit ze volop in de dagelijkse praktijk van corona. Maar het is nu wel iets makkelijker dan in het begin. Ja, je hebt de dingen wel gezien, zeg maar. Dus je weet wat er kan komen. En echt bang ben ik niet meer. In de eerste golf leek het soms wel een oorlogssituatie. Als ik dan in een klein dorpje rondreed, was er niemand op straat, overdag ook niet. En dan kwam ik binnen, waren mensen echt bang. En als je dan de deur uitging en naar het volgende huisje reed, dan had je af en toe zelf ook van... Oh, maar ik moet zo meteen in het volgende huisje weer een lach brengen. En soms kostte dat ook wel tranen. En aangeschoven is Ruben Lijnsen van Zorgstroom. Welkom. U voert het woord namens de Zeeuwse thuiszorgorganisaties. U noemt de thuiszorgmedewerkers eigenlijk de spil in de zorg. Worden ze op dit moment ondergewaardeerd? Nou, ik denk zeker dat ze niet altijd de waardering krijgen waar ze absoluut recht op hebben. De wijkverpleging, de thuiszorg is in alle dorpen en wijken in Zeeland vertegenwoordigd. Komt net als de huisarts eigenlijk overal achter de voordeur. Levert dus hele belangrijke zorg, maar hebben ook een sociale functie en een preventieve functie. Dus absoluut een spil in de zorg, zeker. Ja. U zegt het zo mooi, ja, ze komen als eerste achter de voordeur samen met de huisarts. Maar als we op de vaccinatielijstjes kijken met de voorrang, dan staan de thuiszorgmedewerkers daar niet op. Tot onvrede van de medewerkers zelf. Deelt u die zorg? Absoluut, absoluut. Vandaar ook de actie die vorige week is opgestart. En ook wij als bestuurders van de Zeeuwse organisaties hebben ook nog een brandbrief naar de minister gestuurd. Ja, het is absoluut noodzakelijk dat de thuiszorg snel wordt gevaccineerd. En gelukkig heeft de minister dus ook recent gecommuniceerd dat de planning niet wordt aangepast. Dus dat betekent dat de medewerkers de komende week eindelijk aan de beurt zijn. Nou, dat is dan goed nieuws. Even naar de ziekenhuizen. Die hebben te kampen met heel veel personeelsuitval. Meer dan in de eerste golf. Dat mensen nu ziek thuis zitten met coronaverschijnselen. Merken jullie dat bij de thuiszorg ook? Ja, helaas ook. Wij hebben echt wel te kampen met hoge verzuimpercentages. Gemiddeld de meeste organisaties in Zeeland toch echt wel 10% of zelfs nog wel hoger dan dat. Ja, en dat zorgt ervoor dat er heel veel druk is op de planning en dus uiteindelijk ook op de zorg. Ja, dus die vaccinatie is meer dan welkom? Absoluut, absoluut. Oké, en gelukkig komt die er ook aan. Meneer Lijnsen, dank u wel. Bedankt. Na dagen wachten is het eindelijk zover. Op de eerste plekken is het ijs al dik genoeg, zoals hier in Sint-Laurens. Ik ben er klaar voor. Van mij mag die tocht komen. Ik heb vrijgenomen, dus... Nou, doe het maar een stukje dan. Nee, dat zou ik maar niet doen, want ik kan het bijna niet. Dus, En zonder schaatsen is het ijs natuurlijk ook leuk. De komende dagen volgen ongetwijfeld meer plekken waar geschaatst kan worden. En hou hiervoor onze site in de gaten, waar een overzicht staat van alle Zeeuwse schaatsbanen. En met vorst, strak blauwe lucht en zon wordt het uitstekend schaatsweer. Maar de sneeuw en vorst zorgt ook voor ongemak, want door de bevroren sneeuw kan het behoorlijk glad zijn. Maar dan hebben wij gelukkig Simone, die daar wel raad mee heeft. We moeten schuurpapier onder onze schoenzolen plakken. En dat zou ervoor moeten zorgen dat je niet meer uitglijdt. Je plakt je tape op het schuurpapier. Je zet je voet erop. En je bent klaar. Ik heb het even uitgetest. Het ziet er stijlvol uit. Maar of het echt werkt, ik betwijfel het. Ja, Simone heeft een ander gevoel voor stijl dan ik, denk ik. Maar goed, tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Maak er nog een mooie avond van. En tot morgen.